Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In dit jaar, waarin we gelukkig weer een beetje vastelovend mogen vieren, blikken we in Venray van toen terug in de tijd. We nemen jullie de komende 4 dagen met naar het jaar 1990. De hoofdrol tijdens deze vastelovend was weggeleid voor de helaas veel te vroeg overleden prins Gerard Reinders. In dat jaar de 45ste prins van de Pielhaas. Kijk met naar een aantal fantastisch mooie beelden.
aan onze broed Marian en de broedegom Wim. En daarvoor mag ik dan het woord geven aan onze adjudantvorst Michel. Pierlazen en azenen! Maar boven alles boeren en boerinnen! Ik geef Drek Hielgerers het woord aan Adrianus, zoon van Pietje de Mulder, en Bets van de Kuter, de eerste boer de beste. Pierlazen en Pierlazen van u. Voor het eerst in 53 jaar hebben wij een boerenbordenspaar. Dat is toch een uniek gebeuren om te vertellen in geuren en kleuren. Het is immers nog niet zo lang geleden dat boeren niet aan tennissen deden. Het was toch eeuwig schaamd en het paaste toch niet in boerenmechje met een rugske boven de knie. En de handen van een boerenjong met kiel en pet, dat past in een riek en een scup, maar toch geen tennisraket. Gelukkig zijn veranderd de tijden en kan het tegenwoordig veel meer lieden. Wij als familie van TCV zijn erg kruts op die twee. Zie ze toch eens staan, dat bruutje, met een fris gewassen snuitje, met de oorskes, vel en kin, en op de hoofd in een toer, en op de schouders in een pelerin. En dan onze bruidegom, met zijn zwarte schoen en een befken om, met om zijn lijf in een stoere frak, en op zijn kop in een boerenklak. Laat ze nou maar gaan, die twee. Zij zijn klaar voor de trouwerij. Mensen, luister met en zorg dat je het ziet. Dan geef ik nou het woord weer aan vorst Piet. Maar die is er niet. Die is er wel. De vorst zit in de grond. Maar gelukkig is adjudant vorst Michel, hij is er wel. Dat weet ik zeker. Boeren, boeren! Vandaag, de 27e februari, zien op deze historische plek bijeengekomen Prins Gerard de Eerste, den voor deze dag de enige onechte ambtenaar in de burgerlijke stand is. Zien adjudanten Joep en Loek, de Raad van Elf, de hele boerenfamilie van TCV en wat er nog allemaal bij hangt. Maar die ik niet allemaal noemen kan om getuige te zien van wat hier gaat gebeuren. Eén bijzonderheid wil ik toch nog wel even vermelden, staat niet in het boek, maar het is wel waar. Ons zoekertantes die doen dit jaar al voor de 11e keer met. Prins Gerard de Eerste, die gaat in de onecht verbinden. Marian van Han van Ger, van Wagen, Gieleke en Ben van de Pen. Laat hem maar zien, Marian, je mag er rustig zien, maar ik wil er ook wel eens van dichtbij zien. En wat gaat hij met trouwen vandaag? Met Wim van Louis van Janslust en van Cato van de Kasselse Hengstenboer. Als getuigen hebben zij metgebracht Maria van An en Teng, de Bekskese rozenkweker uit Groeningsveld. Goeiemorgen. En Grat van den Bemmelsen Beier en Lensenelli. De 111 bezwaarschriften zien allemaal onder de gravel bedorven. Dan zeggen ze dat ik dat verkeerd gezet heb en gaan ze me anders moeten schrijven. En allemaal vertierd, want er is er geen ene dat Marianne en Wim kan tegenhouden. Daarom
kan ik nou het woord geven aan onze onvolprezen prins Gerard ten Eerste. Het bruidspaar dan in het onecht te verbinden. Maar voordat wij zoiets zien, wil ik het balletje toespelen aan de ouders. En ze willen vragen of ze het er ook met eens zien dat het bruidspaar in het onecht verbonden werd. Ik vraag dan ook aan Is van Willem de politie en van de bovenmeester Staal van de Hetsenschool en Frans van Chef van Ties van de Smit en Bertha van de Tooslager. Vertrouwde ik jullie ook achtertoe aan Wim van Louis van Janslust en van Cato van de Casus Heeksteboer. Dat is mogelijk. Laat ze maar gaan, want ze ligt toch de hele dag op de tennisbaan. En van dan jong is ze toch niet weg te slaan. Ik vraag aan Henk van Piet den Timmerkel en Siske den Hollander van de Waalkant en Annie van Harry van de Post, dochter van Bertha van Helm van de Schriefwinkel uit Loon. Vertrouw ik jullie als ouders van deze boerenjong, Wim, toe en Marianne. Wij zijn blij van onze jong af te komen, want hij is toch nooit thuis. En het werd even tijd op. Dus zeggen wij heer ja. Nou Wim en Marianne, jullie hebben het gehuurd, het mag. Niks staat jullie meer in de weg. De trouwerij kan doorgaan. Wim, wil ik even dag goed zorgen voor Marianne en ze dan nog met rust laten? Ja, dat zal ik hier keer doen. En na 12 uur zal ik ze met rust laten en voor de tijd zal ik ze netjes dus brengen. Marianne, zul ik even daar goed op Wim willen letten? En op die muts. En zorgen dat hij niks tekort komt. Voor mij is het niet moeilijk om daarop ja te zeggen. Ik ben blij dat ik hem krijgen kost. Na vanavond zie ik hem wel weer op de tennisbaan bij de TCV. En ik kan daar wel weer een lekker belletje opwerpen. Dat is toch mooi. Marianne en Wim, dan zie ik jullie in den onecht verbonden. En als bewijs daaraan hang ik jullie deze krans om en ik vraag jullie daarbij elkaar een kusje te geven. En daarna zal ik Marianne ook een kusje geven, want vandaag huur ik ook bij de familie. Zo'n goeie hebben wij nog niet gehad. Boeren en boerinnen, nou wil ik de prins verzoeken de trouwakte ver te lezen. Vandaag, de 27 februari 1990, verschenen voor mij prins Gerard ten Eerste. Voor even de onecht ambtenaar van de burger staan in rooi om in de onecht te verbinden. Marianne Regeer van Han van Wagenwielke en Ben van der Pen. En Ben van Louis van Janslust en van Cato van de Casus Heeksteboer. De ouders van de bruid is van Willem de politie van de bovenmeester Staal van de Hetsenschool. En Frans van Chef van Ties Smit en Bertha van de Tooslager. Zo ook de ouders van de bruidegom. Henk van Piet de Timmerkel en Siske den Hollander van de Waalkant.
En Annie van Harry van de Post, dochter van Bertel en Helen van de Schriefwinkel uit Loon. Bruid en bruidegom verklaren zich voor deze dag waardig te gedragen, zoals dat past voor een enige onechte boerenbruidspaar van de vastelavond 90 in Rooi. Als getuigen waren aanwezig Grat van den Bemmelse Bever en Lutsenelli. Ik zeg Lutsenelli en Marie van Olm en Teng den Bekse rozenkweker uit het Brunningsveld. Waarvan akte welke helemaal volgens vastenavondsgebruik is vergelezen. Rooi, 27 februari 1990. Nou zullen de broedsmetjes het versje verdragen voor het broedspaar. Muziekorkest, dat speelde op zijn allerbest. Wij zijn niet rijk en ook niet sterk. Dit versje was zwaar een moeilijk werk. U moet dus maar tevreden zijn, want het feest is zo ook reuze fijn. Applaus! Mag ik dan de plaatsek verzoeken het bruiloftsvloed in te zetten? Zingen maar. Gezelligheid vergroot en klein. Op de bruiloft zingen ze dit refrein. Bonjour santé. Op het broedspaar van TCB. Bonjour santé. Op het broedspaar van TCB. Het bruidspaar kijkt zo blij, met ons allen aan de zee. Ze maken heel veel schik, en het klinkt mee. Het bruidspaar vindt het toch zo mooi, met al die mensen uit ons nooit. We zeggen het is de dag, dat ik dit zingen mag. Gezelligheid vergroot en klein, op de bruiloft zingen ze dit refrein. Bonjour santé, op het bruidspaar van TCB. Bonjour santé, op het bruidspaar van TCB. Het bruidspaar vindt het toch zo mooi, met al die mensen uit ons volk. We zeggen het is de dag, dat ik dit zingen mag. Jaren van vrijen in het duister, alleen in bed liggen, centen tellen, plaren en nog niks hebben. Maar nou is het echt voorbij, vinden die vrouw? Ja jong, dat is waar. Onze TCV Prins Gerard, ten eerste, het is net in een onweg verbonden. Wij zullen ons vandaag dan ook voorbeeldig gedragen en zullen samen met onze familie ver opgaan. Vandaag vieren wij vastelavond en hoeven wij nog niet te werken. Dat doen wij morgen, na het halen van het Assenkruiske. Dan beginnen we voor ons eigen. Weten jullie ook dat Wim, mijn meens, de hele boerderij heeft gekregen? We hebben wel 20 varkens, 80 hennen, 7 koeien en een os, met wel 40 boenden grond. Ja, en Marjan, mijn vrouw, die had een flinke uitzet metgekregen. De linekast zit helemaal vol. En de zak, die is ook goed gevuld. En je kunt aan Marjan zien dat ze ook gelukkig is. En daarom gaan we direct even dansen en hossen op de markt. Boeren en berinnen, ik zou je willen vragen, doe het allemaal met. En maak er een mooie vaste avond van, tot diep in de avond. Kom straks met ons naar de Bijenkorf, dan gaan we dan door met hossen. Marjan, wil ik je ook nog iets zeggen? Ja,
jou mensen, namens mijn mens Wim en de hele familie, dank ik jullie allemaal dat je gekomen ziet. Nog bedankt ervoor. Hoi. Die sluiten in acht te nemen en na 12 uur heel levendige muziek weer te maken. Vanavond is bij iedereen afgelopen. Het woord is van onze Prins Gerard de Noster! Vastenavondsvrienden! Dit was terug! Dit was Fleur! Dit vergeet ik nooit meer! Vergeet niet mijn leven, niet alleen nou, maar ook volgend jaar! En dan, ook door aan een leven te geven! Zorg ervoor dat we erop terug kunnen kijken! Vastenavond samen! Vastenavond vrienden! Het zit erop! Het is voorbij! Bedankt! En als laatste ga ik die laatste medailles uitgooien. En daarna mijn handschoenen, waar iedereen in de handen gezet heeft. Ze zien vandaag niet gewassen. Ik ga ze gewoon hierin, wie ze heeft. Het geldt voor iedereen. Het is symbolisch bedoeld. Zorg ervoor dat iedereen die handschoen krijgt. En volgend jaar ook weer een ander overheid. Symbolisch bedoeld. Dan gaat u. 4 hazen en 4 zinnen. Het moment van gaan is snel gekomen. Besloten. En dat doen we heel langzaam sluiten we deze vastenavond. We hebben zo die vuur en vlammen gestaan. We zien zo de deur gegaan. We hebben ons gegeven. We hebben ons gegeven voor de vastenavond van de Boerhaas. Ik begin eerst de mens van Duitsland. Look, afgenomen. Look, alles. Ze hebben bestuurd in het Duitsland. Look, look, alles. Op deze mens. Het oude bestuurd in het Duitsland. Als een prins Gerard, als bestuurder.
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.